Goed. Guido, gisteren kwam het nieuws naar buiten dat Danny de Munck niet vervolgd wordt door het OM. Nee, nadat een vrouw hem had beschuldigd. Ja. Sorry dat ik je onderbreek. Het is niet geseponeerd. Oh, dat had ik begrepen, maar er was in ieder geval gebrek aan bewijs. En daarmee... ja, dus hij is nooit verdachte geweest. Hij is überhaupt nooit verdachte geweest. Nee. Ja. Nou, goed dat je dat even afvult. Wat wel interessant is, hier speelde een hele hoop. Naast deze beschuldigingen was Danny betrokken bij allerlei media, tv-programma's. En vandaag hebben we enkele werkgevers gereageerd. Ja, want zowel RTL en Talpa, daar was hij natuurlijk betrokken bij programma's. Waar Talpa dat programma door heeft laten gaan. Hè, dat was Hollandse Nieuwe. Heeft RTL zijn medewerking aan dat programma wat zij hadden, I Can See Your Voice, gelijk gestopt. Hij werd toen vervangen door een aantal andere BN'ers. In overleg, zeggen zij. Hè? Nou, ze zeiden in overleg met Danny hebben we dat gedaan, zodat hij zich volledig kon focussen op zijn aangifte. Nou ja, dat is natuurlijk een beetje een drogreden, want ik denk dat ze er gewoon niet mee geassocieerd wilden worden. En dat was trouwens ook het geval bij Stage. Stage Entertainment, die gingen gelijk zeggen, wij gaan een eigen onderzoek instellen. En die maakte daar ook, wilde daar korte metten mee maken. Nou, inmiddels is de zaak natuurlijk toch wel ten voordele van Danny veranderd. Dus was natuurlijk ook de vraag heel legitiem voor ons. Van ja, wat gaan we nu doen? Ja. Nou, zowel RTL als Talpa zegt, in principe zou Danny gewoon weer aan het werk kunnen bij ons allebei, bij beide partijen. Alleen er zijn op dit moment gewoon geen plannen. En RTL die geeft daar ook nog de volgende aanvulling op. We zijn nog druk bezig met de programmering van volgend jaar. De kans is groot dat het programma terugkeert. We weten alleen nog niet wanneer, omdat we naar de programmering kijken nog. En wat ons betreft wordt het nieuwe seizoen gemaakt met Danny de Munck. Dat is op zich wel nieuws natuurlijk. Dat gaat dus over I Can See Your Voice. Ja, ja. En Talpa laat in ieder geval weten dat er geen vervolg wordt gegeven vooralsnog aan Hollandse Nieuwe. Dus die vraag is nu helemaal niet opportun. Nee. Maar het betekent dus feitelijk dat, en ook niet onterecht denk ik, dat hij met open armen weer ontvangen wordt. Ja, maar wat er in feite aan de hand is, is dat RTL Danny de Munck cancelde voordat überhaupt een rechter had gesproken. Ja, maar RTL die zegt, onze opnamen waren nog niet gestart. Warrige periode, hij kon zich beter focussen op die aangifte. Ja, allemaal tot je dienst. Maar feitelijk was het zo, is voor mijn rekening dat ze hem cancelden. En Talpa, zo hoort het ook, heeft gezegd, totdat een rechter heeft gezegd dat Danny de Munck schuldig is, is hij gewoon welkom bij ons. Maar er zit natuurlijk wel een verschilletje met iets wat al is opgenomen, wat er al uitgezonden werd, dan iets wat je nog moet gaan doen. Dat je onzekerheid... Want... Nou ja, er zijn ook wel programma's die al waren opgenomen om dezelfde reden niet uitgezonden. Dus je weet waar we het over hebben. Wat leert dit jou dan, Bram? Nou, dat heb ik gisteren ook al gezegd. En dat is misschien dat advocatenbloed in mij dat er toch nog in zit. Dat die hele cancelcultuur, daarmee moet je voorzichtig zijn. Kijk naar Johnny de Mol. Kijk naar Danny de Munck. Die mensen hebben niets op hun kerfstok. Dat mag je nu aannemen, want het is... Maar is dat zo? Is dat bij Danny dat het hier is afgelopen? Het is afgelopen, zeker is het afgelopen. Wat deze zaak betreft... Ja, maar er is geen andere zaak, dus Danny... Nee, maar want weten we hoe deze vrouw heeft gereageerd? Nee, kijk, die vrouw die beoogt nog steeds vervolgstappen te zetten. Alleen, ze zijn er nog niet over uit of dat doorgezet wordt. Dan wens ik ze veel succes. Ja, en de advocaat van die vrouw zegt ook... het is natuurlijk ook wel begrijpelijk dat het reconstrueren van iets wat 15 jaar geleden... zou hebben plaatsgevonden, dat voor het OM natuurlijk sowieso een heel lastig karwei is. Dus ik begrijp wat jij zegt. Maar dat is echt... Dat zijn niet mijn woorden. Nee, ik begrijp dat je citeert, maar dat is echt gratuite onzin. Danny is nog niet eens verdachte geweest. Hè? Dus dat betekent dat het Openbaar Ministerie nog niet eens de gedachte heeft opgevat om hem tot verdachte te maken. Dat er een redelijk vermoeden van schuld bij moet zijn. Dus dat is, laat ik zeggen, het is meteen in de kiem gesmoord eigenlijk. Dus is dit de media geweest? Nou ja, dat speelt natuurlijk wel een grote rol. Dat zien we wel. Maar die jongen die is natuurlijk kapot. En zij zijn te voorbarig geweest. En ze zijn te voorbarig geweest. En RTL is te voorbarig geweest. En Talpa niet. Maar nu? Hij heeft tonnen misgelopen? Ja, ik zou het wel weten. Nou, wat interessant is... Royce de Vries namens Danny de Munck is een procedure begonnen. Een civiele procedure om de aangeefster in die zaak te horen onder ede. Dat loopt nog. Daar wordt 1 december wordt daar een uitspraak in gedaan door de rechter. Of... hij die getuigen krijgt, of Danny die getuigen krijgt... ik zou menen van, des te meer reden om dat nu te doen. En uiteindelijk zal, zo neem ik aan, iemand zeggen daar in het kamp van de Munck... we kunnen onze schade gaan verhalen op die dame. En dan geef ik ze gelijk. Wordt vervolgd dan. Zometeen...